we naar de bus. Oh, kijk. Hier nog wat veranderen naar de bus. En hoe ben je aan dit hulpmiddel gekomen? Dat hebben ze bij Welzorg hebben ze wel ontwikkeld. Het is wel een standaard product. Ja, dus de mensen hebben ze mij verteld zo. Dus als andere mensen dat ook nodig zouden hebben, dan kunnen ze dat zo wel bestellen. Ja, kunnen ze zo bestellen. Ach, dan komt de lift nog buiten. Oké. En dan laat je die kabel, die maak je wat langer, zie ik. Ja. Want dat is dat ding, zo worden standaard geleverd zo. Ja, ja, oké. Okay. Dat is standaard zo. Ja, en je doet die ketting aan die haak. Ja, oké. En dan hebben ze hier een houder gemaakt, waar ik dat ding kan opschuiven. Oh ja. Hier. Ja, ja. In het midden van de scootmobiel, onder de zitting. Ja. Ja. Oeh, je moet wel een enige handigheid hebben. Ja, ja. En dan. En was dat ingewikkeld voor jou om het te leren? Nee. Hoeveel lessen, zeg maar? Ik of, heb dat de eerste keer. De eerste keer ging het al goed. Op dat gebied ben ik nog wel een beetje handig. Ja, ja, oké. Okay. Nu ga ik opstaan. Ja. En dan heb ik die beugel laten maken hier. Ja. Die is hier. Oké. Okay. Oh, dat is ook een handige beugel, ja. Een beugel en dan gaat er een vast punt. Ja, ja. Voor de steun van mij. Ja. Nou, en dan gaat hij dus zo omhoog met de takel. Kijk, wat een slimme uitvinding, hè, dit. En dan vervolgens draait hij als het ware naar binnen. Oh, ja. Okay. En dan moet hij voor met het willetje daar in dat sleufje wat daar zit. Ja, dat moet voor de veiligheid, hè. Die moet hem vastleggen, hè. Ja, oké, ja. Dat is dit hier. Maar dan kan je er ook nog zelf langs, eventueel. Of in ieder geval. Dat heb ik ook gewild. Dat was voor mij, want ze wilden hem in het midden maken. Ja. Maar ik zei, als we vooral meegaan met de fiets op vakantie gaan, dan moet de fiets ook mee kunnen. Ja. Dan kan je daarnaast ook nog. Ja. Als staat die scootmobiel midden erin en dan dat is niet handig. Ja. Om de scootmobiel goed vast te zetten, dat hij niet gaat dat hij voor transport, hè? Ja. Oh ja. En dan klim je dat zo eruit. En dan zit hij vast. Oké, ja. En dan draai je hem daar met deze schroefdruim vast hier. En dat hoor je hier, dat maak je hem los, hè? Als je daarop drukt, zo. Ja. Is hij los? Oh ja. We gaan nu de scootmobiel weer eruit halen. Hij zat natuurlijk nog vast. En dan, wat voor bedieningen en knoppen heb jij dan? Hier. Wat doet hij? Eén gaat naar achter voor. Oh ja. En omhoog, omlaag, in en uit. Oh ja. En dan komt hij nog buiten. En eigenlijk wat je zelf moet doen is een beetje mee manoeuvreren, ja. Dat moet je wel vaker doen, dat lukt dat allemaal. En heb je er wel eens problemen mee gehad dat er iets misging of zo? Nee. Eigenlijk nooit. Nee, ja. Is service op, hè. Dan kan ik bellen. Ja. Maar hij is nooit kapot gegaan of iets. Ik ga hem ieder jaar controleren. Ja, het stuur wel tellen. Ja. Eerst moet het stuur naar voren, ja. Ja, en dan kan hij eruit schuiven. Ja. Kind kan wat doen. Ja. En dan kan ik gaan zitten. Ja. Daar heb ik plek voor te zitten. Ja. Ja. Zo. En dan is hij klaar. Die standaard, die gaat zo overheen. Is hij handig te pakken. En dan je vrouw op de fiets en jij op de scootmobiel. Ja, en bagages, die kunnen er ook in. Ja, ja. Mooi hoor. Ja, dat is eigenlijk een juweeltje voor met die bus. Ja. Nou, laten we nog even zien hoe de rolstoel, die had je ook, die kan je er ook... Ja, die kan ik er ook in tellen. Maar dat heb je zelf een beetje verzonnen, begreep ik net, hè?
En dan gaat hij erin. En dan moet je hem optillen. Ja, ja, ja. En zo doet de lift het werk. Ja. Beter voor je rug en voor je balans, hè? Ja. Zo, en dat is, en dan ga ik het ja, en dan... Zappen.